Tony, ja, ik ken hem echt sinds jongs af aan. Ik ben met hem opgegroeid en ja, dat hij dit moet meemaken, is echt, is niet fijn voor hem. Maar ik denk dat we hem als team steunen en dat we sowieso voor hem spelen. En we gaan voor de volle winst. Maar Tony is sowieso een sterke jongen, dus ik denk dat hij wel goed uitkomt. Ik denk dat het wel iets is wat belangrijk is, het familiegevoel wat we met elkaar hebben. En dat we er voor elkaar zijn, niet alleen als het goed gaat. In goede tijden, maar ook in mindere tijden. En ja, zo ook op dit moment. En dat gevoel heb ik heel sterk. Niet alleen wij als groep, maar ook gewoon als club en supporters eromheen. Natuurlijk een andere formatie morgen door omstandigheden. En dat zal de invulling op het middenveld zal anders zijn dan de voorgaande weken. Dus benieuwd hoe dat gaat lopen. Maar aan de andere kant wel ook het vertrouwen dat het gaat lopen. Omdat we natuurlijk een brede selectie hebben. Ik denk dat we 2 weken geleden gezien hebben waar Soria toe in staat is. Een hele sterke ploeg die goed compact speelt. Heel goed in de omschakeling. En ik denk dat we dat 2 weken geleden heel goed hebben gedaan. Door hun niet in hun kracht te laten komen. En dat zal morgen ook moeten. Wat is het? Zoek op dit. Op de stellen. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, 20. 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